De kikkerstelling van deze week is: de kindervakantieweek is een leuke afsluiter van de vakantie. We gaan kijken wat de kinderen ervan vinden. De kikkerstelling van deze week is: de kindervakantieweek is een goede afsluiter van de vakantie. Wat vind je daarvan? Heel erg leuk. Waarom vind je dat leuk? Omdat het gewoon nog echt een leuke afsluiting van de vakantie is. En je kan gewoon echt echt even lekker erop losgaan. Wat bedoel je ermee dat je er lekker op los kan gaan? Je kan timmeren, dingen slopen als je wil. Je kan echt van alles doen. En slepen en sjouwen. Echt spellen, alles. Je kan lekker bomen te bouwen en ik hou heel veel van bouwen en zo. Oké. Wat zou je willen dat er nog meer kwam op deze kindervakantieweek? Boomhutten. De kindervakantieweek is een leuke afsluiter van de vakantie. Wat vind jij daarvan? Ja, de kindervakantie, ja. Ja, dat vind ik heel erg leuk. Oké, en waarom vind jij dat leuk? De hutten bouwen is ook heel leuk en de sportdag was ook heel leuk. Oké, zou het langer mogen dan een week volgens jou? Ja. Ja, geweldig. Je kan je lekker uitleven na de hele vakantie, niks doen en ja, gewoon leuk. En zeg nog eens meer, waarom vind jij het nog zo leuk? Je kan spelletjes doen, je kan timmeren, je kan hutten bouwen. Ja, en je kan alles doen gewoon, alles mag. Ja. Wat vind jij ervan? Heel leuk. En waarom? Omdat ik heel vaak naar hier ben geweest, ook andere keer. En zou je nog iets, als je zou willen, iets aan de kindervakantieweek kunnen veranderen? Nee. Dus het is goed zo? Ja. Leuk? Ja, ik vind het ook heel leuk. Waarom vind je het leuk? Er is veel te doen en het is allemaal wel leuk. Ja, je kan jezelf aan bezighouden en ja, dan ben je ook weg van thuis, dus dan zit je niet de hele tijd in de tuin. Zou er nog wat moeten veranderen aan de kindervakantieweek? Niks. Ja, misschien wel wat langer, dat zou leuker zijn, zodat je meer dingen kon doen. Maar zo vind ik het ook wel leuk. Ik vind het zeker waar. De kinderen kunnen gewoon lekker spelen, lekker hun gang gaan, want we hebben heel veel thema's. We hebben heel veel vrijwilligers die ons gelukkig helpen, want zonder vrijwilligers kunnen wij echt niks betekenen. Ze kunnen hutten bouwen, we hebben een stranddag gehad, we hebben fietstocht gehad. Ja, het is echt helemaal geweldig. Zeker voor de kinderen die niet op vakantie gaan is het een heel leuke uitdaging. Klinkt gezellig. Ja, is het ook echt. Het is echt heel gezellig. Ook voor de vrijwilligers, want voor hun is het natuurlijk ook hartstikke leuk dat ze meedoen. En hun hebben ze vroeger zelf meegedaan als kind. En als ze dan wat ouder zijn, dan kunnen ze niet meer meedoen, want het is tot een bepaalde leeftijd. En dan zijn ze vrijwilliger geworden. Dus het is echt hartstikke leuk. Ja. Allemaal je beker en dan even naar de tand komen.